Ik hoop dat ik genoeg kan zingen om mee te doen bij de Meulenzingers. Ik heb in het verleden wel in een bandje gespeeld, al heel veel jaren. Nou, en vanaf dat ik bij het koor ben, doe ik wel zeker 1 keer in de 2 dagen, oefen ik thuis. Dat probeer ik toch wel bij te houden, in verband met de nieuwe liedjes, die ken ik nog helemaal niet. Tot ik zeg maar in juni, ik dacht juni, het bericht kreeg dat ze die leeftijdsgrens dus niet meer aanhielden. En zodoende ben ik toen aangemeld bij de Meulenzingers. En zo is het gegaan. Waarom ik bij de Meulenzingers ben? Ik ben vaker geweest kijken, ik heb diverse optredens gezien. Ik wist eigenlijk hoe de Meulenzingers een beetje in elkaar zaten. Dus zodoende, ik denk, daar wil ik bij. En ik heb inderdaad niet overwogen om bij een ander koor te gaan. Dat heb ik absoluut niet overwogen, nee. Het aantrekkelijke van de Meulenzingers is nogmaals, ik had gehoord dat een vrij leuk stel, als ik dat zo mag noemen, bij elkaar is. En dat er links en rechts toch wel wat... Ja, ik ken de Meulenzingers al heel lang. Van jaren terug al. Dus, en dat ze nog bestaan, dat zegt ook wat. Dus ik bedoel, zodoende dat ik er toch daarvoor gekozen heb. Het mooiste moment dat ik hier meegemaakt heb, nou sowieso toen ik hier binnenkwam, dat ik in ieder geval, dat niemand hier afwijzend stond te kijken. Ze zijn over het algemeen best collegiaal, als ik het zo mag noemen. Het leukste vind ik optreden voor andere mensen. En dan maar hopen dat ze het leuk vinden. Want dat is de uitdaging ervoor. Is het hetzelfde als vroeger met het bandje, vond ik ook het leukste optreden voor anderen. En hopen dat ze het goed en mooi vinden. Het is helemaal perfect geregeld. Ik bedoel, als IT, als ik dat zo mag noemen, is dat heel goed, is dat goed hier verzorgd allemaal. Ja, knap hier.